bij mij in de buurt is het goed reën kijken. Ik ben nu gewoon even lekker een avondrondje, nog een uurtje ongeveer totdat de zon ondergaat en nog even op uit om reën te zoeken. Hier is ze achter mij, stonden er al twee. Ik ga nu gewoon hier de openbare weg even aflopen en even kijken hoeveel we er nog meer kunnen zien. Het is nu perfecte tijd, tegen de schemering aan en dan komen ze lekker uit om gras te gaan eten. Dus ik ben benieuwd, we gaan even lekker reën kijken. En nog een ree. Deze die stond ook lekker te grazen in het weiland. Ik heb het vermoeden dat er ook echt wel meer zitten. Alleen er is gras gemaaid vandaag. Dus dat maakt het wat lastiger. Ik ga gewoon even de weilandjes aflopen. En eens even kijken hoeveel ik er nog kan spotten. Maar drie is al heel leuk. Ze laten zich nu goed zien. Ik krijg ook duidelijk weer een wintervacht die wat donkerder is. In plaats van het hele lichte bruine. Dus dat is altijd een schitterend gezicht. En nou eens even kijken of we er nog meer kunnen vinden. En natuurlijk raak ik onderweg een beetje afgeleid. Ik zag nog ergens een groene specht vliegen. Ik zag wat eekhoorntjes rondspringen. Dus de reeën staan nog steeds op 6. Maar ik denk dat ik er misschien wel 1 of 2 kan zien. Ik hoop het. Zou leuk zijn. En anders, 6 reeën is een mooi resultaat. Nou, dat was een leuke verrassing. Ik dacht eerst dat het ree nummer 7 was. Maar 8, 9, 10 en 11, die stonden er ook bij. Eerst zag ik er eentje. Toen vervolgens nog eentje, die stond al op het veld. Toen op een gegeven moment toen waren ze even afgeleid voor iets wat uit de bosjes kwam. Toen kwamen er nog 3 reeën uit. Brengt de score op 11. Mooi totaal om mee naar huis te gaan. Allemaal mooi vanaf de openbare weg kunnen zien. Dus het begint nou flink te schemeren. Zo niet wel een beetje donker te worden. Maar dat kan allemaal, want ik loop mooi op de openbare weg. Bewijs maar weer dat je niet altijd diep de bossen in hoeft om mooie dieren te kunnen zien. Ik hoop dat jij het ook leuk vond om mee te kijken. En hoop dat je de volgende keer ook weer kijkt. Als je het vet vond, even een duimpje omhoog en een reactie wordt gewaardeerd. En vergeet natuurlijk ook niet even te abonneren als je dat nog niet bent. Zie ik jou de volgende keer weer. Tot dan. Doei doei!